goeie. Dit wordt vast een hele chagrijnige blog. Maar. Nee? Ik ben burg. Het is aanstolen oeren. En tolle word ik dus bus. Vanuit dit plakje. We hebben een lange dag erop zitten. En dit is dus de eerste oerke in Vietnam. Wat is de eerste indruk? Wat is die eerste indruk? Vegetarisch. Heel droog. Droog. Kijk Bangkok. Nee, daar zet ik een vriendje bij. Oh, een kakkelak? Ja, die komen er bij. Oerelkakkerlakken. Wat is de eerste indruk? Sorry, de rugs. Ze zijn minder vriendelijk in eerste instantie. Ze zijn wat directer, de mensen wat zakelijker. Dat. En het is droog. Nog wel lacht, zijn we misschien wat beter zien. Oh ja, en de stritten zijn moeilijk om uit te steken. Ja. Wat is het? Ja, dat is die oude achter die. Rink is bang voor kakkerlakken. O ja, daar gaat hij. Ja, bundikkers. Wordt me meegehouden. Ik ben blij dat we naast in de bus zitten. En ik ben benieuwd hoe goed dat is. Dit is voor de familie. Of is dit je feiten? Gezellig, hè? Nee. Het is verschrikkelijk. Ik wil niet ervaren om de weekend te komen. Hier werkt is 50 centimeter breed. Helemaal mooi. Je feit. Hoe is dat in een bus? Ik heb het goed gepakt. Even een ideetje van de nachtbus. Op het plaatsje lijkt het leuker dan het is. In ieder geval mijn ervaring. Sterk drink. Ik lees hier. Het is een leuk scherm voor me. Maar het is heel tin. Je tas, ja het is gewoon te pikdonker joh. Maar je past de tas met je bijhouden. Je tussenin kist amper rennen. Het is heel claustrofobisch. En tegelijk ben ik heel bang onder een buitenkant uit te vallen. Het is net echt een succes. Of wel Rink. Rink, is het een succes? Ja, vind je het ook? Oh, mooi. En dan zijn we onderop geweest. Dan boeken we in ieder geval hier op een groen. Want daar ligt het in ieder geval. Het is net breder. Maar in ieder geval kan je er net uitvallen. En krijg je in je concentratie. Holy crap. Dit is verschrikkelijk. We binnen in Dalat. Dan vreeg je me net weg. In de middle of nowhere. Langs een diep. En als ik het goed begreep, moet je een shuttle wezen die je ergens inbrengt. En dat weten we net. Ik ben 1 minuut lang wekken maken, want ik moest er nou uit. En de nacht is verschrikkelijk, echt. Het is net een fijne stoel. Ik kom me voort net kwijt. Echt alles in mijn lichaam doet helemaal kapot. Ik heb wel 100 massages nodig om deze pijn er weer te krijgen. Ik heb spontaan een rimpel bij. Wat vies je ervan, Rien? Helemaal prima. Helemaal prima. Best slecht, beste nacht op de auto. Van de hele reis. Nee? Hij je wordt de hele tijd van het moment dat we zeggen hoe ramp het weer. Ieder een goed zin en had hij erom laken. Nog steeds. Dit kon ik even net beheersten. We binnen bij naar ons hostel. Je moet niet weten wat we bij komen. Echt steile hellingen en een steegje. Geen idee hoe en wat. Hier moeten we nou naar beneden. Heel steil naar beneden. En het lijkt alsof het gewoon iemand zijn thuis is. Geen idee waar wij overal te lang komen. Het is echt heel steil. Nou, we binnen in uw kamer. Een hele leer van uit uw hopen. Wat is de eerste indruk, Rink? Dat is mijn eerste indruk, dat weet ik nog niet. Wat zou het gek?
Heel bijzonder. Heel We bijzonder. hebben 2 persoons stapelbed. En de kamer is groter dan we dachten, want op het plaatsje stond er alleen nog een matras tussen een morgen propt. Maar zo, dit is het balkon. En check eens even wat voor uitzicht we hier hebben. Dit is dus de lat. Dat is wel leuk, hè? Nou, we zullen hier het even de komende dagen in bezien wat voor plakje het is. Ik moet er even wennen, omdat alles hier op en del is. Dus het is een soort klauter in deze. Hier is douche. Is hier. Een apart hokje hier buiten bouwt op het balkon. Een soort van buitendouche. En de wc is beneden in hun huis. Dus het viel ik echt al best bij mensen in het huis. Maar er zijn volgens mij wel meer kamers. Maar het is heel netjes. Waar in vredesnaam ben we hier beland? Het zullen de supermerken wezen. Dit zou de supermarkt wezen, ja. Gamen. Gauw je hoor. Wat prikkels. Al het garage nog een keer. Lollies. Hemeltje, wat is dit? Hier, ik kan als prinses worden. Dit is even wat anders dan wat ik... Ja, wel heel leuk voor ben. Dit is even wat anders dan wat ik van de lat verwachtte hier. We binnen bij de night market in de lat. En het houdt er net op hoeveel spul je weet. Je bent heel erg uitzien, want de scooters die hebben geen pardon, die rieden gewoon nooit heen. Een heel soort droege spul, droege fruit, snoep, chips, alle hier vol verpakt. Deze chips en ik, het is allemaal vol verpakt. En het wordt dan ik weer maar hand in liter poetsjes dingen zoals daar bijzonder spul hier. Het is wel een heel netjes gebouw. En hier, dat was heel cool. Het lijkt dat er al blond binnen, maar dat gaan ze al opschilderen. Dus dat vind ik wel heel vet. Ringbestwurg. Wij hebben heel erg ons best in om een lekker bakje koffie ergens te scoren. Hier we zien een terrasje. Het slaagt net helemaal. Dit is ook wat typisch, die vrouw toch heen te razen. Maar we binnen nog ergens belanden. En hier in de skid is nog, dus dan eerst maar koffie en thee. Het is weer heel moeilijk dat te bestellen. Want ze koelen maar thee en 2 koffie. Rien heeft zijn koffie. Er zit alleen nog wel ijs bij. En ik heb een bakje thee, dus dat is goed gewoon. Maar dan krijg ik nog een bak thee erbij. Dus we hebben hier poetsjes in doen. En hier zitten de plantjes in. Dus ik heb geen idee hoe het hier al werkt. Maar weer. Het is Vietnam. We leren het vanzelf. Wat is die zware indruk van de lat? Geen scène. Het is helemaal bewolkt, wat je zeggen. En we hebben al die struien, we hebben verrotte koud. We willen koffie en thee hebben. En het is eigenlijk al jaar sokken, mutsen. Het is gewoon goh. En we hebben gelukkig al onze dikke kleren, jassen en extra truien en dat soort dingen. Warme kleren hebben we al jaar opgestuurd in Nederland. Dus we hebben even zien hoe lang dat hier blijven. Is het gebeurd? En passie. Wat eten we hier drinken? Ja, een soort bread, maar ik doe hem nog niet, want ik denk dat het loei heet. Oké, dan wachten we nog even. 10 minuten later. Ja, niet. Lekker. Lekker? Mooi. Net pittig? Lekker. We hebben hier naar uw balkon, uw balkon, verdeelde balkon. Wel een heel mooi uitzicht over een deel van de straat. Dat is dan wel weer heel cool. Dan hier is nog voorbij. Het is nog maar 8 uur, maar wij kropen meteen gauw in bed. Na een nacht in de trein hebben we net zoveel koest weg. En dus eerste indrukken, wie een heel soort indrukken. En het is stikken harder dan verwacht hier. Maar morgen zullen we er misschien wat uit vinden gaan. Ga je er zin in, Rink? Ja. Mooi. Ja. Mooi.
Ratatata, daar zitten we weer. Een bakje koffie, mooi 3 bakken thee. We hebben nog een opzocht en ChatGPT heeft het uitlijn. Het is gewoon een cultuurding dat het gastvrij is om gratis thee te krijgen. Dus we hebben ook besloten. Volgende keer bestellen we alleen nog een bak koffie voor in. En dan krijg ik de thee er wel gratis bij, want ik hoef net 3 potten thee op zich. Nou, wel leuk, maar dat moet je maar even weten. Juist zitten we bij een restaurant en er is toen gewoon thermoskan standaard op tafel. Dus ik zal lekker zo thee drinken. Hier. Ben je weer voor in? Ja, Dan gaan we. ik heb het skiën. Oeh, dan gaat nog verder, hè? Dan gaan we mooi een... Dan pak ik er hem op een kabel. We gaan mooi een lift naar beneden. Heel benieuwd hoe die zicht is. Wat een uitzicht. Even bij een kloostertje. Mooi een heel soort oren Aziaten. Leuk, Karink? Ja. Wel heel mooi ziet hieruit. Voor degene die het Vietnamees verstaat, kan je hier een preek of een meditatie volgen. We gaan de kroeg in, want het is jong. En het is een bijzonder kroeg, gaat er op zocht? Man. Het is een soort doolhof, maar misschien niet meer net. Maar we nemen hier mee mooi. Ja, Oké, je hebt al je plakjes. Bijzonder. Oh cool, het is een kroeg. We zijn erachter gekomen dat we haast een drankje op hebben. Want het is het leukste om de doolhof in te gaan als je wat drank op hebben. Dus dan met we naar beneden. Ja. Oké, en wat voor plakje wij zitten? Of is het al in de wc? Oké. Nee, daar is een wc. Oké, we gaan hier nog even naar boven. Hip, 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 hip. Bijzondere trapjes ik alweer. Hier al je meesken en dingen. Of ja, meer dingen dan meesken. Maar het is gewoon nog heel hal. Daar zit een peer. Je moet gewoon stiekem naar een plakje, heb ik het idee. En het is hier donker. Op zich wel heel vet. Jo. Is er nog ergens een plakje vrij? Ja, we zullen hier zitten kennen. Oké, heel bijzonder. Hier kan je weer naar boven. Oké, we gaan eerst een plakje zien. Binnen ondertussen kunt zien dit nu erin en het houdt maar net op. En hier is gewoon nog volle meer. Dit is alweer deels buiten. Maar het is echt net normaal. Wat een werk op zo'n ding te maken. Het vies van Rink. Ja, ik vind het machtig. Creepy, hè? We binnen ondertussen naar beneden. Hier is ik alweer prachtig. Wat een werkoorlog nergens. Beestjes zitten erin. Hier en daar moeten we echt klimmen en klauteren. Hier is ik was een groot beest. Klimmen en klauteren. Echt, ik heb al haast in een klem zitten. Ik ben echt zo'n wat beppe die les van een reg. Die hoort. En ja, dit liet zich krap hier en daar. Maar wel heel, heel, heel vet. Wat een werk. Het is heel stil. Dat is weer een beetje creepy. En kijk, hier Rienk hem verstapt. Ja, daar gaat hij weer. Waar is het hoor? De ondersteen. Wat een chaos. Het is steunduwen. Het liet ze bijna de volwassenen. Het riet voor en achteruit. Wat een gekke boel. Wat een gekke boel op net drie. Net normaal. En het is dan overal en ergens mooi. Prikkels, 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 lachjes, flitsers, toeterende meisken. Waar weer naar buiten. Oh, ambulance er nou doorheen. Hier voor een ding wat dus heel erg opvalt toen de Vietnamezen. Ze binnen behoorlijk camerageil. Het is verschrikkelijk hoe volle selfies er maken worden
voor elk ding. Hoe ze bezig binnen met hun kleding, met de looks, met de make-up. En dan ben wij maar twee simpele Friese boeren. Maar ja, heel bijzonder. Ze binnen volgens mij heel modieus in hun smaak. Bijzondere kledingsmaak, maar wel heel bewust mooi dat ze er goed uitzien. En vooral overal op de foto. Overal. Echt serieus, ik gewoon mooi een vet lelijke achtergrond, maar overal met de foto's maken worden. Overal. En vooral heel erg poseren. Ik wil even de situatie maar tegen. Wat ik heel vaak hebben, wat we eruit zien. Maar dat komt meestal net op de filmpjes, want dat is ergernis en dat is net leuk. Net leuk om te delen. We steden hier ook. We hebben aardig minder nog. Ongeveer haast 12 uur. Nog niet voor oorlog te wachten op de bus. Net de eerste keer. Wil je de gaten houden, dan komt weer in hoor. Wie is instrueert te gaan deze halte aan een greenbusje. Jij stapt in en dan komt er net. Heel makkelijk. Nou, de eerste die trekt mist, krijgt de led. Heel lang was de volgende en die man zei nee, je moet net in. Dit is het net. Dus we weten werk tegen. Nee, dit is het net. En we hebben nog een keer vregen. Nee, ik heb deze, ik heb deze. Nou ben er al urenlang in bus gegaan. En nou is er in ieder geval een hele lieve famke die hier bij ons zit. Die uit zichzelf heeft opgezocht heeft. Weet je meer willen, je met de dag naar bus. We moesten de green hebben. De green bus van het vrouwtje wat dus geholpen heeft vanuit onze hostel. Die kan goed Engels, dus niet vertrouwen bij het was. Maar dit is zo dat we met een oranje bus hebben. Nou ja, bla bla, details. Dit is zonde van de dag. Het is als 12 uur en we weer in het zien mooi opzitten, zodat we de dag mooi pakken kennen. En we gaan nu achter de neiging om te zeggen, pak de bonus, laat maar. We hebben hier maar 2 dagen, dus we willen wel wat dingen zien. Maar ja, het is niet altijd leuk. En het is net altijd relaxed. En ik net altijd gezellig erop. Omdat je weet net wanneer er ooit wel op de bus komt. Nou ja, genoeg even voor mijn frustratie. Aan de buitenkant, en voor de camera, gewoon even nooit schreeuwen. Adem in, adem uit. De bus komt zo, bus komt zo. We zijn weer op een heel bijzonder plakje en we hebben vooral een mooi avontuur, want we hebben honger. En er weer net zo heel volle eten. Dus dit zegt eruit, dus ik vreeg gewoon van ik heb weer eten. En dan wordt van alles gepakt. Van, oh wat hebben we, maar er is geen menu. Maar de view willen zetten en ze maken dat rust. Dus er komt grietjes. En ik ben benieuwd wat er meer komt. Dus zal het iets maar 10 minuten later. We hebben een grote panne vol. Mooie noedelsoep. Oh, we krijgen er zelf nog wat extra bij. Wat lief. En er zit van alles nog wat in. Champignons en tofu en noedels eronder. Ik ben heel benieuwd. Joehoe. Leuk, origineel. Ik heb geen idee wat het kost en geen idee hoe het zit. Maar we zullen het opeten en proeven. En we zien het op. Rink, hoe je het? Het is heerlijk. Maar wat een dikke pannen vol. Alberaars. Ik sta helemaal op ploffen. Het is hier een hele grote pannen vol. Ik denk dat we 3 pak mee per persoon op hebben. Hè? Ja. Een hele bak sap en vlees, alles. Geweldig. Thank you very much. Dit is de goede kok. Nu we de buik vol hebben, zien wij de Lin Fu tempel bezien. Dit is het van Boeten. En hier dus dit is nog huge. Shua Lin Fu. Echt een joekel van ding. Heel mooi. Dus ik ben benieuwd hoe het er van binnen zit. Oké, wat is er dan?
minder en dat je de 18 levels of hell. Nou, het is echt een spookhuis. Neem je een beetje mee. Đã biết đạo ra kiếp sau lại làm công cuốn làm công hối hận đó. Khi ở đời không yên tâm và lại đâu cứ phải giết hại chỉ xem tác chơi lẽ Gruwelijk. bởi thế cho nên trong chết này bị đọa vào địa ngục này. Đây là điều thứ tư bằng tên lời nước này cao sơn người dân nơi đây vì đền tội có đại nguyện như ngài Kiệu Liên xót xa xin được chịu tội cho người cũng đâu thể được, dù rằng thân thiết như cha con nhưng ai làm phải chịu, đó là định luật. Đè lên xong xoay tảng đá ở trên, xoay tới xoay lui như cối xay, khiến tay chân Je werd ja, het heel vriendelijk, zeg maar. Vreemd, ja, welk level wat we nog winnen? Oh, je wordt in de min zaagt. Vreemd, ja, welk level wat we nog winnen? Oh, je wordt in de min zaagt. We zijn nou in the middle of nowhere. Nou ja, dat weten we net. Het goed is zit weer. Dan hebben we binnen bij de theeplantages. Oh, wat kan je zeggen, dit is toch niet normaal? Ik ben gewoon Nederlandse wiemodus. Eva ben ik net helemaal naar Vietnam genomen. Ja. Dit is wel heel mooi. Oh, even een bakje thee en een bakje koffie. Mooi uitzicht. En die wiemodus die moeten we erin bouwen, denk ik. Maar voor de rest, ook cool. En we hebben hier eigenlijk nog een attractie erbij in. Namelijk een oude railway. En ja, ik weet net wat ze hier maar hebben. Maar die Eiffeltoer, oh natuurlijk, het is eigenlijk maar Frankrijk is iets. Want in de laat zelfs die Rijkstour en echt iedereen kijkt van kilometers via maar de dingen op een foto. Maar goed, wij hebben dit nog gratis bij in. Wij hoeven net alle attracties, maar nou, kunnen we deze wel vinken. Het is nooit de mini. En wij zijn dus op weg naar de theeplantages. En sommige mensen hier die hebben een oorsnooit de mini invulling. Die doen karaoke. Dat doen de Vietnamezen hier in deze kroeg. Wel heel vet dat we hier oer de waterval heen reizen, zeg maar. Nou, we zijn naar beneden gegaan. Mooi de rodelbaan. En nou een mooie waterval. Het waait hier gewoon. Heel goed. Van geef het toch wel? Of net? Oh ja, dus toch wel. Doe je, Remy? Ja, ik heb niet hoor, maar hij doet het net. Oh. Release de breed. Zie je dat er zelf?
Dat wie hem dat hij hem net losleest. Oh. Bij mij had hij nog een keer terug. Ja, let go, we do already. Zie hij is die op een rem aan Oké, voor. daar gaan we. Oh, dan moesten we breken. Dit is net verwacht en niet dat wat ik heb net echt. Leuk. Je rug voor me. Zo'n grote vlinder heb ik in mijn leven nog nooit, jongen. Ik denk dat die wel 24 centimeter breed is. Wauw. Is dat een foto, Marty? Ik ben het filming.